Want alle zaken bij mij zitten vanwege de corona dat alles dicht is. Er mag geen feestjes komen en geen partijtjes. Kwam Klaas met het idee om stamparten erbij te zien. Om toch wat inkomsten te baren. En dan ben we met alle vrijwilligers vertreiden waren dus ons kiel. En dan hebben we dit hier, hebben mevrouw Bosman bereid voor om ons te helpen vanuit het dorp. Om er toch een beetje een dwarpsgebeuren van te maken. Ja, die oude meisjes die hebben voor de rest ook weinig meer. Alles is al hartstikke goed. Dus dat was even een leuke media en wij hadden een heel goede hulp aan. Dan wil je zomaar aan het werk zetten. Ja, maar je kan er wel wezen, ja? Ja? Ja, ik kan er wel wezen. Kijk, dat maar mij zeiden. Hier komt het al aan, hè? Dan mag ik even zien als we goed eer binnen. De boerenkool. De spekje er vast van hen. Van boerenkool is dit wel een van de geheimen natuurlijk. Hè? Daar moet we die in. Ik wil graag nog wat verbouwen, maar dat kan op dit moment net, want daar ga je zin daarvoor, of te min. Dus dit helpt dus wel een beetje om trots te gaan met de verbouwing hier al heel. Maar je bent zelf net van skielen? Jawel, maar ja, als ik naar Schielen ga en ik ben hier, dan doe ik dubbelt op. Hè. We houden het al wat gescheiden daarin. En de vrijwilliger vindt het zo mooi om al die te Schielen. Nee, dat is echt net mijn hobby. Mijn man werkt in de Jarappels, dat is alles al leuk. Maar ik leef hem het liefst te skielen. Ja, ik maak dus ook net mijn Jarappelskielmesker skielen, maar ik maak er de fjouwkansjes van. Dus, Mijn man had er ook een hekel aan, ja. Je zei door skills, Dirk. Tender skillen. Ja, oké. Zo proberen. vind het wat met die man? Ja, jong. De man kent het beter als jou? Nee, ik ken alle harder als hem. Oh. Ja. Ik vind dit hartstikke leuk. Ben je er even uit? Jawel, hè? Ja, en vooral in deze tijd. Alleen de remmen met die wedstrijd. Ja, ik ga even lietseren. Ik ga even dekken. Ik en het. Dan ben je wel de enige man, maar komt het wel goed? Ja, mooi hè. Ja, het is mooi met een vrouwje erbij. Dan ga je wat praten met een vrouw, die ben al die er ook in praten. Hè? Ja? Ja, en dan hoef je net zoveel te zeggen. Dan kan we mij luisteren. Hè? En dat ken je wel? Ja, Ja, Hendrik, ik kan heel goed luisteren. Hè? Dus, en zo rustig gewoon aan een bakje koffie erbij. Hè? Dan komen we er met dik weer terug. Ariane, Ja, was toch wel even een koffieframe daarin jitten? Dat die mal hier een bakje koffie krijgen, snijden en een stukje koeken. Dit giet je beter al. dit is mijn ding. Ja, ieder zijn kwaliteiten. Hè?